Peter Beekmans. Ik ben coördinator penningmeester van de Pieterboele, zoals die hier achter mij ligt. De Pieterboele is een sleepboot uit 1893. In 1893 was uiteraard alles nog op stoom. En de Pieterboele is eigenlijk de laatste overgebleven rijnstoomsleper die er nog bestaat en die nog vaart. Wij zijn volledig bedrijfsklaar, zeg maar. En tot 1965 heeft de Pieterboele nog beroepsmatig gevaren. Daarna is die met wat omwegen uiteindelijk bij ons in de stichting Dort in Stoom. Als ik ons zeg, is dat een stichting. Wij zijn in totaal met 25 vrijwilligers. En wij houden de Pieterboele in de staat zoals u nu hier op de achtergrond kunt zien. De vrijwilligers hebben allemaal wel een maritieme achtergrond. Ja, want het is natuurlijk wel zo dat een schip als deze is het niet net zoals een auto dat je hem stopt en start en ermee weggaat. Het is zo dat wij zijn 3 dagen bezig om hem op te stoken. Na die 3 dagen hebben we dus voldoende druk in de ketel en dan kunnen we varen. Dus we zijn eerder deze week begonnen in Dordrecht in onze thuishaven met het opstoken van de Pieterboele. En vanmorgen vroeg om 6 uur is de bemanning vertrokken om hier dan om 11 uur, 11:30 waren wij hier in Vianen. En kan het publiek vandaag ook de Pieterboele zelf bezichtigen? Wij zijn nu net volledig afgemeerd. De machine die draait stationair, zodat ook het publiek een bewegende machine ziet. En het publiek is tot 5 uur vandaag van harte welkom. Morgen is het ook bezichtigen. Dat is dan vanaf 10 uur tot ook 1:05. Dan zal de machine niet draaien. Maar zaterdag daarentegen dan draait de machine weer vanaf 11:30 's morgens tot 5 uur zaterdagmiddag. Dank u wel.